Wat dat betreft zijn we natuurlijk wel één Europa. Je kunt mooi zo de grens over. Maar heel veel landen hebben nog wel hun eigen regels. Ja. Gevarendriehoek moet aanwezig zijn, reflectievestjes. Voor Frankrijk de alcoholtesters uiteraard. Ja, die moet je hebben. Nou ja, die koop je per 2. Die zijn helaas ook maar een bepaalde tijd geldig. Dus als je een jaar later weer gaat, moet je weer nieuwe alcoholtesters kopen. Wat dat betreft, België kent een tijdje de brandblusser, maar dat is wel afgeschaft. Dus je loopt tegen heel veel verschillen aan. Ondanks dat we één Europa zijn en met 1 rijbewijs en 1 ID alle kanten op kunnen, zijn er toch nog wel een aantal verschillen waar we aan moeten denken. Een tolvignet bijvoorbeeld, voor Oostenrijk, Zwitserland, wat natuurlijk onder Europa valt, heb je een tolvignet nodig. Je ziet hier al wel iets van de zones. Maar ja, zo heb je dus inderdaad voor Duitsland een milieusticker nodig. Oostenrijk kent een tolvignet, Zwitserland kent een tolvignet. Nou ja, als je bijvoorbeeld naar Kroatië reist, dan is het dan van belang dat je tol aan de grens betaalt. Dat geldt ook voor Frankrijk. En we hebben dan ook op alle kaarten de informatie staan van de hoogte van de toltarieven bijvoorbeeld en de hoogte van de vignetten. En die van Duitsland schaft u dus eenmalig aan. Duitsland is net nieuw, of een jaar of 2 nu, de milieusticker. Op het moment dat je een grote stad bezoekt, moet je een sticker hebben voor op je auto. Afhankelijk van wat voor soort auto je hebt. Nou, een gevarendriehoek, reflectievestjes zijn ook bijna alle landen al verplicht. Wij hebben bijvoorbeeld een TomTom. Daar kun je in Nederland de flitsinformatie opzetten. En voor het buitenland is het zo dat dat dan weer niet mag. Dus dan moet je dat er weer afhalen. Alcoholtesters, die zijn voor Frankrijk. Nou, dat is nog steeds een discussie, ben wel verplicht of niet verplicht. Wij geven hier nog wel het advies om ze maar bij je te hebben om ellende te voorkomen. Dus Europa is nog net clear? Nee, nog niet. Nee. Maar een heleboel dingen gaan echt hartstikke goed aan, hoor. Ja, maar het is toch wel vreemd dat deze zaken nog net regelen binnen en oren zaken wol, hè? Het mat, dat oors klopt, ja. In de takkomst. Ja, is het zo? Ja, vies net, dat het oorsmat in de takkomst, Europa. En alles hetzelfde? Ja, harmonisatie heet dat. Maar voor ons werkt misschien niet. Maar...